als je veel ook ziet. Kom kieken, naar wat mooi als ventje. Goedenavond, we zijn in het Alswijtshoes en we zijn bij de vuurselectie van Jokes Liedjesavond. De deuren zijn zojuist gesloten en achter deze gesloten deur wordt het woord van welkom nou gesproken. Wij gaan met nog naar binnen om te gaan luisteren naar de liedjes, zodat je ook weet welke liedjes er straks allemaal op de Jokes Liedjesavond te voorschijn gaan komen. Ik heb levenliedjes gehuurd, joeksige liedjes, lollige liedjes, liedjes waar echt het vastelovensgevoel in zit. Kortom, het ganse repertoire waar Venlo eigenlijk zo groot in is. Alles wat in ons dagelijks leven van belang is, waar we vergoon, prik, wat ons wat duidt, dat hebben we vanavond zeker mogen huren. En door alle complimenten aan degenen die ergens aan de strand of ergens op een zolderkamertje toch die inspiratie hebben gehad om zo'n prachtige woord, zo'n prachtige gedichten, zo'n prachtige zinnen hebben meegegeven die verborgen zoten in al die liedjes. En die zo prachtig vanavond vertolkt zien door hele verschillende stemmen, hoege, liegen, ertussenin. Ik heb alle toonletters vanavond gehuurd. Heel veel dank ervoor. Ik kon toch geen mooiere jubileumdag wensen als deze vuurselectie voor het jaar, voor de vastelovend 2012. En 30. Ja, snel van ons. Alex van de Beuken, Mark Weber en oude Gest. Edwin Kali, Paul Klaassen en Bindels. Op nummer 10. En dan nummer 10, ik heb een 11. Dus plak het geluk, lees je nummer 11. En als we daar voor het rustig. Dit is al raar, maar hij, daar steekt je dus alweer. En nou jou. En door hij is, ik kan toch wel zeggen, dit is met de vlam. 6 is het even met de alle. De Breuer, nummer 8. Wat wil ik zeggen van deze nummer? Fred Honingbach, Alderman 24, terug van weg geweest.
Educatie en Volkaas. 27. Dus zullen ze zeggen, zonder het getal 13 moet zeggen. Maar met het getal 13 ga je nog 33 dagen. Bram Holland doet het mikken op. En als we 13 hebben, dan nog 14 gedaan. Hier is het te doen. Er is vanochtend 31 keer een liedje gezongen. En de titel Zing is eigenlijk een liedje nog 9 keer. Herman Bergholm. Zoals je hebt gehoord zijn de 11 liedjes die op de liedjesavond mogen optreden bekend geworden. Van de 31 zijn er helaas ook 20 die niet door zijn gegaan. Toch hebben we genoten van een fantastisch joeksige avond met mooie, maar ook fantastische, leuke vastelovensliedjes. Hier binnen is een feestje aan de gang waar we ook deel aan mogen nemen. En we gaan erin kleppen. Eind van deze uitzending en wie is de volgende keer. Kieken, kom kieken, maar vergaat ook niet aan wat je veel ook ziet.